Ja jongens, je hoort werken, ze zijn al je druk in de weer, alles klaarzetten, microfoontjes, lichten, muziekinstallaties, instrumenten, zeg het maar. De finalisten staan klaar, de juryleden staan klaar. We beginnen bij de uitslag. Druk dwaan mij de laatste repetities. Iedereen zit hier in de green room. Nou, ik zal nog correct even de smink en even wat oppoederen. En dan hier het ons even. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet, leert 2024 en mijn vuurdoop in een live uitsturing op Omroep Friesland. Want ja, vloggen dat ken ik wel, presenteren ga ik niet, maar live. Nou jongens, iedereen denkt natuurlijk van dat ze wel even scoren worden, maar nee, dit vind ik heus wel even spannend. Maar ik vind het echt heel leuk en ik ga het script goed eraan. Ik ga mijn tekst eventueel op kaartjes en helemaal de planning is maar. Dus mocht ik de tekst even kwijt wezen of wat stroekelen worden, so be it. Qua taalrieding ga ik dingen wat ik koer. En ik had gewoon heel veel nocht in. En ik heb heel veel zin om alle artiesten te zien. En ja, we maken gewoon een prachtige jongen van. Ik maak er van de media betiert al wezen. Die hebben alles naar een peketrorem, rin en nim. En ja, uiteindelijk maar weer kleermaatje kleden on en make-up en hier en dat soort dingen. Ik ga nog zo even vast met hier en make-up. Want ik zeg dat er net heel veel tijd is. En nou, ik ken er altijd nog wat bij. Of dan nog even de finishing touch. Dus dat. En ja, dan ga ik aan zijn richting de neushoorn in Ljouwert. Ik ga er echt super nog in. En nou wat over de kleding haar. Ik had een hele mooie nieuwe outfit scoord. Die doe ik nou nog net, want ik hou eerst dit even om. Maar Joen trekt van tevoren klaar ik me vanzelfs om. Maar laat je maar even zien wat ik helle ha. Nou, check. Is het net super cool. Een soort linnen pantalon, mijn print. Een bijpassend ja, jaske, blouseje. Maar krijgt hoe het er onder is maar. En gewoon een cool zwart shirt. Lekker een beetje stoer. Dat wordt het stoer, want dit is natuurlijk wel heel classy. Wat ik heel leuk vind. Maar je ken me een beetje. Het maakt een beetje trendy, cool, een beetje stoer. Maar het wil bij me passen, dus dat. En ik hier nog wat sieraden hellen. Ik vond zelf dit gewoon echt prachtig. Het matcht gewoon een beetje met die kleuren die erop zitten. Een beetje het roze-blauwe. Nou ja, een eerbeeldje mag ik even zien. Een ringje. En qua kettingen, ik zoek eerst die aan. Maar misschien vind ik dit toch echt wel heel leuk. Maar dan maak ik aan even zien wat het mooiste matcht. Want ik had natuurlijk wel dat zwarte shirt. Dus mij wel een beetje eruit springen misschien. Dus maak dan even zien wat mooi is. Maar nou ja. Ik zit het aan ophingen en dan doe ik het in die zak. En dan kan dat zo mij en dan doe ik dat jong letter om. Dus ik zei eerst gewoon in deze outfit. Wel vast even de hiertjes en de make-up een beetje. Want dan is dat de basis maar lang. En ja, dan gaan we die kant op. Ik zal me even kleermaken. Alles lijkt er klaar voor. Let's go. Nou zo, hier los nou. Ik ben er klaar voor. Ik ga nog wat hier door, dus ik neem nog even de teksten terug. En misschien nog even een extra laagje nagellak. Ik heel niet op die, maar ik ga nu nog even de tijd. Dus, en daarnaast neem ik het eten en dan die kant op. Op naar de neushoorn in Ljouwert. Lied 2024. En voor het eerst live presenteren. Let's go! Alle teksten tron aan. Op naar Ljouwert. Ja jongens, ik ben in Ljouwert. En ik neem je mij efter de schermen bij Lied 2024. Neushoorn. Denk je wat? Ja jongens, je hoort werken, ze zijn al je druk in de weer, alles klaarzetten, microfoontjes, lichten, muziekinstallaties, instrumenten, zeg het maar. Elsie is nog druk aan mijn laatste tarieven en er zijn nog microfoontjes op krijgen en dan ben er iets trollen op, dus ja, maar het klaar komen. Christa en Christel. Maar we pakken dus op dat alle muzikanten hier staan. Die komen vanuit die kant op. Even droog hoofd niet vatten. Deze Sofie, waar vindt u hier het wat op hetzelfde zeggen? Kunnen maar hier van de afwezen en jullie is nog één keer heel goed. De finalisten staan klaar, de juryleden staan klaar. We beginnen met de uitslag. Ja, we zijn uiteindelijk bij de tekstprijs. Waar had de beste teksten? Uiteindelijk, Chit had een kind met een ophouden die eten. Vraag me wat over de meisje. Ja. En dan heb ik een reactie erin. Hoera, hoera, hoera. Nou, wat is het nou? Ah ja, dat is toch wel. Het is wel verwacht trouwens. Ik heb wel. Ja, ja. Dus ik heb een reactie en dan is ik Christa. Of komt die automatisch? Of... En dan is er natuurlijk echt de prijs aan zich. Christa, wij wist. Ik zou zeggen, kom hem maar brengen. Applaus, applaus. Applaus, applaus. Ja, eerst zou ik komen als ronde mis. De binnen jouw juryleden en deze publiek en elke stem telt voor ieder vuur dat er 20% bij je eindelijk. Kan
Zie ze lullen maar door over de vorige stap. Misschien wel een jacht op spiegel zitten, dat is Wim Rots. En nu zou je door kunnen klikken. Oh, weer een stoelje, net. Dat wordt hem op. Wat ben die punten? Dus eigenlijk moet de naam Ja, maar dat alleen gaat doorklikken. niet meer lukken. Dat gaat niet meer lukken. Mooi betrouwd Gimpries. Oké. Er staat nu Pieter Ja, dan Boer. lijkt het toch in de handen van de jury vastzitten. Uiteindelijk de laatste punt, ja, maar dus een groot applaus voor Pieter de Boer. Ja, Dankjewel. en dat betekent Jongens, op het shirt dat vappen. Ja, en dat betekent dat Vegenbart met 3 punten verschil de winnaar is. Even stappen om, want dit was vol langzaam. Maar dit was jong vol langzaam. Want na de eerste 4 punten niet jong bent, dan mag ik even stilstaan, wat gebeurt er nog? Waar ben je nog in de race? Ja. Wat gaat er nog terug heen? Alles. Kloppen, hard. Jongens en ja, afgeschrikkelijk. En wie zit ik te wachten? Dat wel. Nou, dat wie een hele happening, maar echt wel weer fijn dat het even alles trot is. En dan blikken sommige dingen toch op papier heel mooi te likjen, maar in werkelijkheid net zo te werkjen. Dus dat is wel fijn. Ik ga hier al je kaartjes, daar kan ik mijn papiertjes even opplakken. Neem ik het ondertussen nog even terug en dan, ja, die hebben we jong los. Nou, ik ben druk dwanen met de laatste repetities. Iedereen zit hier in de green room. En ja, alles gaat nog wat trokken heen, maar ik geloof dat het klaar komt. Maar ik denk, ik zie hem toch kijk nog even een lied over future aan. We zullen snel nog even wat eten en daarna omklaaien in een smink. En dan is het zover. Dan gaan we voor het echi. Maar eerst even wat eten. En dit is de outfit. Worden jongens. Is het net cool? Ik zei even saai in het jacht. Nou, ik zal nog correct even de smink in, even wat oorpoederen. En dan gaat het toch echt beginnen. Ik neem hem de vlogkamer net mee, maar er komen vers wel even wat live beelden voorbij die hier inmonteerd worden kunnen. Dus dan zie je toch een beetje. En ik laat naar Arin wel even weten wat ik ervan voel en hoe het gaan is. Dus van nou eerst, later. Een hele goeie jongen. En dat wie zeker een terecht applaus voor Melissa Pander en band. Maar het winderlied van vorig jaar. We zullen ze aanstaan nog even weer op. Welkom bij Lied 2024. Mijn 8 punten en daarna weten we natuurlijk wie de winnaar is. Binnen van Hanna. Van Hanna Hoofdsteen en dat betekent dat nou definitief de winnaar van en de tekstprijs, maar ook van Lied 2024. Dames en heren, groot applaus voor Vegenbart! Ja, man, ik kom er even bij. Dit is toch net een jongen. Ja, dit is geweldig. Ja, Beide prijzen. ja, onvoorstelbaar, hè? Ja. Er werden ondertussen blommen en tuten uitdeeld, handjes doen. En maak je maar eens even zien waar we dit mooie beeldje hebben. Ja, ik ga even een beetje deze kant op. Van hartelijk geweest. Tierentank. Tierentank aan alle mensen hier en Tierentank aan de rest. Want we hebben een fantastische jongen eigenlijk gewoon met de rest van de bands. Dus Tierentank aan elke niet. Wie ben je heel wies mee? Het zit erop. Wat wie het rete spannend, maar machtig mooi om te doen. Ja, we hebben van de media nog wel eens wat dingetjes wat oorsron. Of dat ik denk van, oh, dan komt dit wel goed. Nou, ik kan nooit zeggen, ik ben tevreden. We een heus wel een paar dingetjes, maar echt geen grote gekke dingen. En ja, ik ben tevreden. En ik vond het echt heel mooi. En ja, Vegenbart, de winnaar. Ik geloof ook dat hij mijn 10 punten heen ging. Wat een energie had die man. Echt machtig mooi. Nou, ik zal nog correct even napraten en dan aan lekker naar huis. Maar het wie een machtige jongen. Van Oosthoek Sissen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoon omheen. En via het net de chill te downloaden voor die tablet als telefoon. Want night zit vlog. Hey hoi.